heb een quote van Seth Godin. En dat is een vrij lange quote. Maar dat gaat er eigenlijk over van je kunt eigenlijk op twee manieren je naar voren bewegen in deze economie. Een quark in the system zijn. Dus gewoon een tandwieletje in het systeem. Of je kunt de beslissing maken om iets te starten. Je hoorde zojuist Jelle Dex. En Jelle Dex is eigenaar en blogger van GrowThinks.nl. En Jelle heeft een heel gaaf en inspirerend verhaal. Een aantal jaar geleden, toen hij een reis maakte naar Brazilië, heeft hij het boek Denk Groot en Word Rijk van Napoleon Hill gelezen. En dat boek heeft hem veel geleerd en uiteindelijk heeft hij hem doen besluiten om zijn hele leven om te gooien en is hier ook bij gaan bloggen. En Jelle blogt over drie verschillende onderwerpen, over minimalisme, duurzaamheid en persoonlijke groei. En dat doet hij niet onsuccesvol. Hij heeft meer dan 25.000 unieke bezoekers per maand. En ik ken Jelle ook van zijn website. Toen ik een aantal maanden geleden een boek las over minimalisme, ben ik gaan googlen. En toen kwam ik uiteindelijk ook bij Jelle terecht. En ik ben heel blij dat hij bij mij in de podcast is gekomen. We hebben een heel interessant gesprek. We hebben het over persoonlijke groei. Uiteraard over zijn reis naar Brazilië en waarom het boek van Napoleon Hill zoveel bij hem heeft losgemaakt. We hebben het over social media gebruik, over het gevolg van onze telefoons. Maar ook over zijn favoriete boeken, favoriete podcast en wat zijn plannen zijn voor het komende jaar. Ik heb heel veel van dit gesprek geleerd. Ik vond het heel gaaf dat Jelle bij mij in de podcast wilde komen. Ik hoop dat jij er ook misschien wel wat van leert. Laat vooral in de reacties achter wat je ervan vond. En dit is aflevering 4 van de Grind Podcast. Klopt. Jelle, welkom. Mijn eerste vraag is, heb jij zijn er stappen in je carrière geweest waarvan je toen de tijd dacht, is dit de goede weg? Maar dat je achteraf dan dacht van ja, dit had zo moeten zijn of dit heeft mij nu wel echt heel veel gebracht. Stappen in mijn carrière. Wat voor mij het belangrijkste uiteindelijk is geweest, is dat ik een soort switch heb gemaakt, zo zie ik het, van heel erg op zoek gaan naar wie wil mij, het solliciteren, het je opstellen als zijnde een pionnetje in het systeem. Zeg maar, zoals, ik heb een quote van Seth Godin en dat is een vrij lange quote, maar dat gaat er eigenlijk over van je kunt eigenlijk op twee manieren je naar voren bewegen in deze economie. Een quark in the system zijn, dus gewoon een tandwieletje in het systeem, of je kunt de beslissing maken om iets te starten, om ergens mee te beginnen. En hij noemt het dan een show of in ieder geval iets beginnen. Dus maakt niet uit, dit voorbeeld van wat jij doet is ook zoiets. Ja. En vervolgens hopen dat mensen het omarmen. Ja. Nou, dat heeft vaak tijd nodig. Die switch is voor mij denk ik het belangrijkste geweest. En daarnaast de switch van consumeren naar creëren. Dus veel meer geloven in dat wat ik zelf kan maken en veel minder vluchten in het consumeren van, voor mij was het bijvoorbeeld televisie, ik zat heel veel achter televisie, maar ook videogames. En heel erg de stap maken van, ja, veel meer creëren. Dus gewoon veel meer schrijven, veel meer maken en veel meer dat waar Seth Godin het dan over heeft, ja. Van het opstarten van iets. Ja. Dus van de consumer naar de creator heel erg. En van iemand die gewoon denkt van, ik ga gewoon iets beginnen. En vervolgens hoop ik en kijk ik of mensen dat omarmen. Ja. En ik weet dat ik daar gewoon de tijd, de effort en gewoon heel veel aandacht in moet steken. Wil dat iets gaan worden ook op de lange termijn. Ja. En daar ook in geloven. En daar is dat boek waar je het in het begin over had, Think and Grow Rich van Napoleon Hill, heeft mij daar heel erg bij geholpen om die kracht te vinden om dat te gaan doen. Om echt daarvoor te gaan kiezen. Ja, misschien is dat wel leuk om daarmee te beginnen. Want jij hebt... Dat schrijf je ook op je blog. Jij bent op een gegeven moment naar Brazilië. Heb jij een vakantie gemaakt? Of je bent een reis gaan maken? Ja. En daar heb je dat boek gelezen. Ja, kan je daar wat was daar zo confronterend of zo verhelderend geweest waardoor je eigenlijk je leven hebt omgedraaid? Ik was een vriend van mij en die studeerde in Brazilië. En die vroeg van, ja jongens, kom ook langs als ik daar op internationale studie ben. En toen ben ik samen met een andere vriend, Matthijs, ben ik naar hem toe gegaan. Wij gingen dan eerst een maand zelf met z'n tweeën rondreizen. En daarna zou hij erbij komen als hij klaar was.
Dus uiteindelijk de keuze gemaakt om 2 maanden naar Brazilië te gaan. Maar ook wel omdat ik gewoon even zoiets had van... Ja, ik wilde echt even uit. Ik heb echt even zin om even een tijd weg te zijn. En ik had echt even tijd voor mezelf nodig om weer meer te gaan kiezen. En nou ja, dat zul je wel herkennen. Dat merk je ook wel veel. Merk het ook wel om me heen dat mensen voor zichzelf de keuze maken van... Ik wil echt even een tijd weg. En echt even op zelfonderzoek. Ja. Zelfonderzoek vind ik als ik nu... terugkijk, enorm belangrijk. Dus dat je echt jezelf goede vragen gaat stellen. Op zoek gaat naar jezelf. Van wat, waarom ben ik hier? Waarom ben ik eigenlijk hier op deze... Ja, wat is mijn roeping eigenlijk? Hè? Wat heb ik te doen? Ook een interessant onderwerp. Maar het boek zelf was eigenlijk gewoon... Ja, een vriend van mij, een andere vriend zei van... Hey, dit moet je echt lezen. Dit boek heeft mij echt zo geholpen. Echt fantastisch materiaal. Neem het mee op reis. Nou, dus ik was daar in Brazilië. En ik ben dus dat boek gaan lezen. En dat boek, eigenlijk, het leek alsof het voor mij was geschreven. Ik zat op het strand in Brazilië. Niet op de Copacabana, maar ergens anders. Zat ik het te lezen. En ja, ik noem het altijd, ik werd een soort van getroffen door de bliksem van bewustwording. Napoleon Hill, die schreef over, vooral het laatste stuk in het boek, of het laatste gedeelte, schrijft hij over de spoken van angsten. Dus welke angsten we allemaal hebben. Nou, zijn boek is dus een groot onderzoek wat hij ooit heeft gedaan in 1930. Hij heeft allemaal succesvolle mensen, tussen haakjes succesvol, heeft hij geïnterviewd. En minder succesvolle mensen. En hij is gaan kijken naar welke eigenschappen hebben die minder succesvolle mensen nou. Wat zijn de verschillen met de succesvolle mensen uit deze tijd. Nou, dan heb je het over een Henry Ford van de Fordfabriek. Maar het boek is zo tijdloos omdat het natuurlijk over eigenschappen gaat. Het gaat heel erg over denkwijze en mindset, et cetera. Nou, die spoken van die angsten dus, die hij categoriseert die heel erg. Dus angst voor armoede, angst voor kritiek, angst voor de dood, angst voor verlies van liefde. Maar het grootste was eigenlijk dat ik soort van, dat ik dus voor bij mezelf kon gaan herkennen van, oh, ik zit nu heel erg in die angstmodus. En Napoleon Hill geeft je dan ook tools om dat om te zetten naar een positief gedachte. Een positief gedachte zoals een verlangen of hoop of geloof ergens in. Dat zijn dan vaak een beetje de begindelen van het boek. Dat dus mensen die uiteindelijk succes bereiken ergens naar verlangen. En daar ook ergens wilskracht in tonen en daar lang mee doorgaan. Maar vooral dat brandende verlangen is heel belangrijk. Dus ik was eigenlijk steeds... Dat ik in Brazilië merkte van, oh shit, ik kom nu weer in die angsten. Ik dacht heel erg in doemscenario's. Ik was een beetje een jongetje van de zorgen, noem ik het. En dat komt door mijn verleden ook wel. Dat ik gewoon vroeger in dit gezin gewoon best wel heftige dingen heb meegemaakt. Ja. Met mijn ouders. En in het gezin, het gezin eigenlijk even een tijd verscheurd is geweest. En daardoor wel echt, ik had eigenlijk angst. Als emotie of als gedachte. Het is eigenlijk... angst is eigenlijk een soort... Ja, het komt als een gedachte. Je bent ergens bang voor, maar het is ook... het gaat ook in je lijf zitten. Het is ook een gevoel, een emotie. Dat had ik heel erg belangrijk gemaakt in mijn leven. Onbewust. Dus ik was heel erg... vaak ook een beetje afwezig. En ja, dan was ik er niet. Dan was ik in doemscenario's denken. En ik had dat niet eens door. Ik had niet eens door wat ik aan het doen was. Ik was gewoon zo... Ja, gegroeid als mens. En Napoleon Hill liet mij dus heel duidelijk zien van... Hey, je hebt angsten. En dit zijn die angsten die je hebt. En die kun je gaan herkennen door dat. En dat komt dan daardoor. En wat kun je daar vervolgens mee doen? Dus in Brazilië was ik echt van... Oké, ik merk wel dat die angst komt. Ik ga naar een verlangen toe. En ik denk aan iets waar ik naar verlang. Nou, en dan voelde ik echt dat het veranderde. En dat zag ik ook om me heen. Dus ik zag ook dat mensen... dat ik weer meer mensen aantrok daardoor. Dus ik kreeg een soort door van... Wow... ik heb het gewoon zelf in de hand. Het leven gebeurt me niet. Ik kan gewoon de controle terugpakken. Ja. En ik zie heel duidelijk het effect van een positieve gedachte en een positieve mindset. Dus het was eigenlijk een soort van, je noemt dat dan cognitieve gedragstherapie. Gratis cognitieve gedragstherapie in een land ook nog eens. Ja. Waar het fysiek ook heel belangrijk is. Dus waar... vrouwen mij ook echt heel duidelijk erop wezen als ik weer in mijn hoofd zat. Dus dan zat ik zo een beetje te krabben. En dan was gehad dat een vrouw gewoon mijn hand wegsloeg. Van, dit moet je niet doen. We zijn hier nu samen met elkaar. En ik ga jou nu leren dansen. En die cultuur in Brazilië is veel meer gebaseerd op in het hier en nu zijn met iemand. Ja. Zoals wij nu gewoon een gesprek hebben.
En op het fysieke, dus de dans. En ja, gewoon je lijf is belangrijk. Veel belangrijker dan je hoofd eigenlijk. Dus hier in het Westen zou een vrouw dat niet zo snel bij mij doen. Maar daar werd ik echt ook door hun mee geconfronteerd nog. En dus dat was ik eigenlijk dubbel bewustwording. Vanuit het land, maar ook vanuit het boek. Nou, en toen kwam ik terug in Nederland. En toen dacht ik, oké. Okay, ik dacht eigenlijk al veel eerder van, ik ga het nu echt helemaal anders doen. Ik ga echt nog meer boeken lezen. Want ik was natuurlijk helemaal hooked aan persoonlijke groei. En ik dacht, ja, ik wil ook gewoon echt even mijn vaste lasten omlaag. Dus gewoon echt even, dat ik echt de tijd heb om te lezen. En toen ben ik begonnen met lezen. Toen ben ik eigenlijk steeds meer boeken gaan lezen daarover. Wel onder het boek wat hier ligt. Onder de microfoonstandaard staat van Kovi. Ja. Nou, ik denk ook wel dat wat jij zegt van dat je... het leven overkomt je niet. Je hebt het zelf, de heft in handen is natuurlijk ook van COVID. Dat is volgens mij eigenschap 1, toch? De proactief zijn. Ja. Dus niet reactief reageren op het leven. En van het alles overkomt me. En oh, dat heb ik een kutdag. Maar inderdaad, stap terugnemen en denken, nee, proactief. Ik kan zelf met de stappen die ik zet, kan ik het weer. Ja, kan ik weer het anders in gang zetten. Het leven en wat ik ook weer aantrek. Want dat wat jij uitzendt, dat trek je ook aan. En als je angst uitzendt, dan trek je ook dat negatieve aan wat er omheen hangt. En dat heb ik ook heel erg toen in Brazilië aan de lijve ondervonden. Dat is ook wel een beetje, uiteindelijk ook wel een beetje de core van het boek, dus inderdaad. Dan ga je weer naar de secret toe, hè? Dus de law of attraction van dat wat je... uitzend, dat trek je aan. Ik geloof daar 100% in. Je kunt daar wel weer te ver in gaan. Het kan ook zijn dat je dan... dat je denkt van ja, ik hoef alleen maar positief te denken. En dan komt het... Dat is het ook niet. Ik weet nu ook inmiddels... dat heb ik ook wel geleerd... dat die positieve gedachten, dat niet de weg is. Dus, het wegdrukken van die angsten... en het wegdrukken van die boosheid... en het steeds vervangen naar positieve gedachten... Dat is uiteindelijk niet. Dat was op dat moment voor mij heel nuttig. Kon ik echt goed gebruiken. Maar juist in dat donkere, daar zit juist ook de groei. Daar zit ook. Dat is ook datgene waar je mee aan de slag moet gaan in je leven. Ja, maar ook. Ik ontdekte bijvoorbeeld ook daarna dat er nog best wel dingen waren die ik wilde aanpakken. Ook omtrent wat ik net over had. De dingen met mijn gezin en vroeger. En dat ben ik ook gaan aanpakken. En dat is natuurlijk dat donkere. Dus het is positief en negatief is allebei belangrijk. Maar het is meer van hoe ga je ermee aan de slag? En hoe ga je ermee om zelf als mens? En toen kwam dus dat boek. Is Kovi een van de boeken die je daarna bent? Ja. Okay. Ik ben toen gaan kijken op Goodreads. Van wat is nou het boek wat het meeste lijkt op Napoleon Hill? Want ik was natuurlijk, ik was bijna... lichtelijk obsessed door zijn materiaal. En ik merk het nog steeds wel eens. Ik heb wel eens dat ik mailtjes krijg... of dat later werd ik bijvoorbeeld ineens gebeld door iemand... die het boek had gelezen... en ook mijn filmpje had gevonden op YouTube over het boek. En die kon dus op een of andere rare manier... kon die achter mijn nummer komen. Dat even terzijde. Maar die was ook vol van de materie. En toen hoorde ik dus weer van... oh ja, het ergens kan het ook eventjes een beetje gevaarlijk zijn. Omdat je je hebt je eigen waarheid ineens gecreëerd. En je weet helemaal hoe het zit. Er waren ook wel mensen die in Nederland zeiden van toen ik... of ook wel in Brazilië... Maar Jelle, wat is er met je aan de hand? Het gaat volgens mij niet goed met je. Je gaat te ver. Het lijkt wel geobsedeerd of wel... Het lijkt wel een obsessie geworden, dat hele boek. En dat is wel een beetje het gevaar van het boek, ja. Omdat je natuurlijk je kunt... en daar moet je denk ik als mens ook... daar moet je als mens ook mentaal sterk in zijn. Dat je ook voor jezelf je weer kan terugroepen. Van oké, back to earth. En wat heb ik... En ook wel in contact blijven met mensen om je heen. En niet even maar denken... Dit is wat ik wil. Je hebt toch te doen ook met de mensen om je heen. Maar Kovi was eigenlijk het eerste boek wat er dus het meeste op leek. Ook door alle statistieken, noem het allemaal op. Dus die ben ik toen gaan lezen. Nou, toen begon ik met het schrijven van mijn persoonlijke missie. Dus ik ben toen... Persoonlijke statuut, ja. Ja, precies. Ja, persoonlijke statuut.
De vertaling is wel grappig ook. Ja, het is allemaal... ik heb het toevallig... Leuk, voor mijn studie heb ik dus nu net een half jaar COVID gestudeerd. Ik heb een minor charismatisch leiderschap gedaan. Ja. En leading was daar in COVID. Ja. Maar dan hebben we het ook heel vaak over de vertaling. Dat eigenlijk moet je gewoon het Engelse boek lezen. Want ja. Ja. Wij interpreteren dingen toch anders. En als je in het Engels is dat toch is het net wat beter omschreven, denk ik. Ja, probeer het altijd wel als de bron Engels is. Gewoon Engels lezen. Maar persoonlijk statuut is personal mission statement, zoals hij het noemt. Gaat heel duidelijk inderdaad opschrijven van wat is er voor mij belangrijk. Maar het allerbelangrijkste is denk ik wel dat je dus inderdaad, je gaat je visualiseren dat je er niet meer bent. En wat wil je dat mensen over je zeggen? Hoe wil je herinnerd worden? Nou, daar maak je eigenlijk een soort heel document omheen, ook met rollen en zo, rollen die je speelt in je leven. En toen ontdekte ik minimalisme. Dus toen, vrij snel daarna, ik was ook heel veel aan het zoeken op het internet, op blogs, kwam ik op de blog van Leo Babauta terecht, zijn Habits, ook een bekende minimalist. In ieder geval iemand die daar ook heel erg mee bezig is. En hij schreef dus over minimalisme. En toen kwam ik dus op het minimalisme vlak, kwam ik bij dat minimalisme terecht. En het opruimen en heel erg gaan focussen op wat voor jou belangrijk is en de rest verwijderen. Want dat is wat minimalisme is, dus datgene belangrijk maken wat voor jou het allerbelangrijkste is en alles verwijderen wat daar niet bij helpt. En toen had ik dus natuurlijk die personal mission statement, had ik eigenlijk een soort leidraad van oké, alles wat hierbij helpt, dat mag blijven en alles wat daar niet bij helpt, kan weg. En dus dat was, en toen ben ik eigenlijk, ik ben eigenlijk een soort reis gestart van persoonlijke groei. Gaaf. Ja. Het is grappig, want ik heb het boek van de Boney O'Neill ook gelezen. Mm-hmm. En ik heb er dus vrij weinig uitgehaald. En dat vind ik mooi, dat er zoveel verschillen in kan zitten. Want ik heb eigenlijk wat jij een beetje gehad hebt, heb ik in mate met COVID gehad. Ja. Ik kan me toen ik nog, laten we zeggen dat ik 10, 12 was. Toen heeft mijn vader COVID gelezen en toen die heeft daar heel veel aan gehad. En die heeft toen, laten we zeggen dat ik op mijn leeftijd was, dat ik er wat mee kon doen. Volgens mij was ik 18, 20. Heeft hij voor mij en voor mijn broer het boek gekocht en gezegd, joh jongens, dit moeten jullie echt lezen. Ja. Als ik dit op mijn 20ste had gekregen, daar heb ik zoveel aan gehad op mijn 40ste, dit moeten jullie lezen. Ja, die 7 eigenschappen. Ja, de 7 eigenschappen, ja. En de eerste keer dat ik het heb gelezen, heb ik daar wel dingen voor mezelf uitgehaald. Maar ik denk dat ik eigenlijk nog net te jong was om daar iets mee te doen. En ik heb het, nu een half jaar geleden heb ik het weer gelezen. En nu ben ik daar echt wel dingen in. Ja. Het is ook mooi, dat vind ik wel grappig dat jij dan Napoleon Hill, dat je er heel veel uit hebt gehaald. En ik had sommige dingen wat erin stonden mij heel erg tegen. Mm-hmm. En ik heb het juist weer met COVID. Dus het is wel mooi dat je ook wel verschillen ziet in de interpretatie van... Ik snap ook wel wat je bedoelt met wat je tegenstaat. Ik denk dat het ook heel erg omdat het een beetje geld-minded is, of niet? En ook wel... Er staat gewoon, het is ook redelijk ouderwets. Er staat nog gewoon van... christelijke dingen. Ja, en de vrouw moet onderdanig zijn aan... want anders kan je niet succesvol worden. Ja. Oh, is dat zo? Ja, dat staat... Ja. Volgens mij bijna aan het eind staat er ergens in. Oké. Okay. Om een man succesvol te laten zijn, moet een vrouw thuis alles goed geregeld hebben. En moet je geven wat je wil. Ja. Het beetje ouderwets mindset. Ik kan me wel voorstellen dat je daar dingen uit hebt gehaald. Ja. Het is wel... Het was voor mij life changing. Ja. Maar was laatst ook iemand die zei van... hoeveel miljoen staat er nu dan op je bankrekening nu je dat boek gelezen hebt? En het gaat mij totaal niet om... geld is voor mij echt het minst belangrijke van het boek. Waar het natuurlijk wel om draait. Of in ieder geval, denk groot en word rijk. Hij schrijft ook in het boek van... Uiteindelijk gaat het om rijk worden qua geest. En naast het rijk worden op je bankrekening. En ik zou geld ook onmiddellijk ruilen voor hier rijk zijn. Want dat is uiteindelijk wat het boek mij heeft gebracht. En door bepaalde dingen moet je misschien soms inderdaad heen lezen. Maar om even terug te komen op het juiste boek op het juiste moment. Dit was, en er zijn meerdere mensen die het hebben gelezen nadat ik het inderdaad, natuurlijk, ik vertel erover. Ja, precies. Ja. En iedereen denkt gelijk van, wow, wat kan mij dat brengen? En toen was ik op het Happiness Festival, gaf ik een lezing, had ik het boek ook vast. En eigenlijk het eerste wat mensen doen is naar mij toe komen, maar niet voor mij. Of sommigen dan wel, maar
waren een paar bij die gewoon echt, die wilden het boek gelijk zien. Van, ja. Wat is het? Dus wat, what's in it for me? Dat is natuurlijk heel belangrijk ook met, als je überhaupt ook met podcasten en met ondernemen, daar gaan we het zo misschien over hebben, maar zeker. Waarde geven aan anderen. Maar het boek moet echt het boek zijn voor jou op het juiste moment. En dat was dit boek. En inderdaad, heel veel mensen die het hebben gelezen, die zeggen ook van ja, het was voor mij niet, het pakte niet. Of het was niet wat ik ervan had verwacht. Maar het was bij mij echt dat ik gewoon echt, ik had echt iemand nodig die tegen mij vertelde hoe het zat. Met gedachten die je belangrijk maakt en dat soort dingen. In mijn jeugd werd daar totaal niet over gesproken. Hè? Ja. Dus ik had echt iemand nodig, een vader nodig of weet ik veel wat, een figuur in mijn leven nodig die daarover vertelde. En ja, dat was dit eigenlijk het boek voor. Ja. Ik vind het ook wel leuk om toepasbare informatie te geven voor de mensen die kijken of luisteren. Je hebt dus Napoleon Hill, zou je iedereen aanraden om te lezen. Ik denk ook Covey. Dat daar ook wel. Zijn er nog meer boeken die jij, ja, die jij direct zou aanraden? Zeker weten. De Verborgen Impact van Babette Porcelein is nu eigenlijk mijn soort van bijbel op het gebied van duurzaamheid en over wat we aan het doen zijn met deze wereld en hoe we deze wereld eigenlijk toch aan het kapotmaken zijn met alles wat we tot nu toe hebben opgebouwd aan. Maar zij geeft eigenlijk heel duidelijk weer van die impact. We denken nu aan het stekkertje in het stopcontact en minder lang douchen en dat soort dingen. Maar wat zit daar nog achter? Dus de spullen die we kopen, die helemaal hier naartoe getransporteerd worden. Wat voor uitstoot hebben die? Die grote zeecontainers die dat allemaal vervoeren, die vervuilen natuurlijk ook de wereld. Plus het hele maken van een laptop, een technologie, daar is allemaal mijnbouw voor nodig. Dat is ook allemaal vervuilend. Dus zij heeft dat eigenlijk helemaal in kaart gebracht. Dus wat zit daarachter? Ja. Nou, als we het dan hebben over persoonlijke groei, diep werk van Cal Newport vind ik heel interessant. Het gaat heel erg over heel lang geconcentreerd aan één ding werken. En hij heeft daar een heel boek over geschreven, heel knap. Hoe doe je dat? En voor mij is het natuurlijk nu ook enorm belangrijk, want ik begin nu aan een boek. Er komt een boek voor mij uit. Gaan we het zo zeker over hebben. Jezelf volledig geconcentreerd ergens op focussen. En zijn boek, hij zegt eigenlijk van, dat wordt steeds belangrijker in onze wereld. Want we worden gebombardeerd met afleidingen, we worden gebombardeerd met notificaties. Dus het wordt steeds moeilijker om je lang ergens op te concentreren, omdat je gewend bent. Hey, ik merk het nu ook weer bijvoorbeeld, we lopen nu tegen het einde van het jaar aan. Ik wil voor 2018 wil ik echt nog meer lezen. En veel minder smartphone. Ik merk en ik zie het overal ook op social media verschijnen. Mensen zeggen ik wil meer lezen en ik wil minder telefoon. Ja. Maar ja, hoe ga je het doen? Dat is natuurlijk het tweede. Hoe ga je dat? Ja. Dus hij geeft daar dus tools voor in dat boek. Om daarmee om te gaan. En diep werk, de verborgen impact. Qua persoonlijke groei, absoluut de boeken van The Minimalist. Dus het boek Minimalism, wat ook volgend jaar in Nederland uitkomt. En Everything That Remains. Ja, gaan we het zeker ook over die jongens, gaan we het zeker nog even hebben. Ja, en wat betreft minimalisme, ja, de More of Less van Joshua Becker. Ja. Eigenlijk het meeste, meer door minder. Ja. Het meest complete boek over minimalisme. Ja. Rich Dad, Poor Dad, een boek wat over rijke pa, arme pa, wat heel erg gaat over geldmindset. Dus ja. Dat vind ik ook, dat heeft mij ook wel anders doen kijken naar geld en hoe en wat er belangrijk is. En ook veel meer de kracht gegeven om door te gaan met ondernemen. Ja. En minder te kiezen voor de baan, zeg maar. Dat zijn nu wel een beetje. Er zijn meer hoor. Er zijn nog meer boeken die indruk, veel indruk. Ik heb lezen ook wel echt heel veel belangrijker gemaakt. Dus na die reis natuurlijk. Dus er zijn meer boeken nog. Maar dan zou ik even moeten kijken. Ja, maar dit zijn wel een beetje. Nog even, kan ik in de beschrijving nog even erbij zetten. Ja, tips. Hè? Ja, gewoon je op. Je hebt volgens mij ook een artikel toch op je website staan waarbij je. Ja. Alle boeken die aangedaan. Ja, die de meeste indruk op mij hebben gemaakt tot nu toe. Ja, leuk, ja. Gaaf. Beste boeken tot nu toe. En het is wel grappig, want jij,
ik bereid altijd elke podcast voor en dan doe ik per onderwerp een aantal vragen. Maar het is wel grappig, want ik had persoonlijke groei als onderwerp. Jij hebt de meeste heb je al beantwoord. Want ik was dus laatst met mijn vriendin was ik aan het discussiëren over Napoleon Hill. En toen zei ze eigenlijk, ja, eigenlijk is dat gewoon die law of attraction. Dat is wat hij pretendeert. Ja. Dus dat wilde ik eigenlijk als discussiepunt opbrengen bij jou. Maar ja, heb je eigenlijk al beantwoord dat... Ja, nou, het is veel meer. Het is inderdaad ook veel meer. Het gaat heel erg over de mindset waar je dagelijks in verkeert. Ja, het gaat eigenlijk om dat je... Eigenlijk zijn boek geeft voor mij een beetje de aftrap voor het feit dat je gewoon waakzaam blijft. Wat er hier gebeurt en welke verhalen jij in je hoofd vervolgens waarmaakt. Ja. Dus gedachten komen toch vaak gewoon op je af. Dus kun je niet controleren. Je kunt niet zeggen, ik wil minder gedachten hebben. Dat is er of dat is er niet. Je kunt natuurlijk wel mediteren, maar het is niet iets wat je kunt controleren, wat je gewoon uit kunt zetten natuurlijk. Maar welke gedachten maak jij vervolgens belangrijk in je leven? En dat bepaalt ook je leven. Ja, oké. Okay. Die aftrap heeft hij voor mij gegeven. Dus, en dat is denk ik essentieel in ieders leven. Want die gedachten en van wat je van die gedachten serieus neemt en een verhaal van maakt. Kijk, als jij bijvoorbeeld een angst of een agressieve gedachte heel belangrijk maakt, dan kan dat ervoor zorgen dat je misschien wel een terrorist wordt of weet ik veel wat. Of noem het maar op, ja. Weet je wel. Dus, ja. Dat zijn levensbepalende dingen, want die gedachte zorgt weer voor jou. Natuurlijk ook waar je in je leven mee in aanraking komt en hoe je wordt wat je ook weer aan mijn verhaal wel duidelijk ziet. Want als ik nooit had gelezen, dan was ik misschien nog, ik weet niet wat er dan, dan had ik nee, dan was mijn leven die, totaal anders precies, uitgezien. Ja. Ja, had ik waarschijnlijk veel meer ook mijn leven gebaseerd op angst. En dat is denk ik ook, elke keuze die je elke dag maakt, kun je maken vanuit een angstmindset of vanuit een groeimindset. Dus angst is toch vaak kiezen voor zekerheid. Goed, zekerheid hebben wij als mens ook nodig. We hebben een soort mix nodig van zekerheid, maar ook onzekerheid, avontuur. Dat zijn allemaal dingen die we... Daar heeft Tony Robbins ook een interessant lijstje van. Van dit zijn onze behoeftes als mens. Daar hoort zekerheid ook zeker bij. Maar als je je leven alleen maar daarop baseert en op angst en op zekerheid en op veiligheid, dan roept op een gegeven moment dat lijf ook naar dat avontuur. Want dat wordt op een gegeven moment ook saai. Maar ja, ik ben er dus van overtuigd. En dat heb ik ook, dat heeft het boek eigenlijk, heeft het eerste deel van gelegd. Dat wat jij dus elke dag belangrijk maakt en de keuzes die je maakt, dat bepaalt je hele leven. En dat zorgt er volgens voor of jij aan het einde van je leven daar ook trots op bent. Of naar trots. Gewoon dat je terugkijkt op een leven waar je blij mee bent. Je denkt van ja, ik heb ook iets betekend. En vooral betekenis is voor mij ook heel belangrijk. Ja. Ik heb nog één vraag over persoonlijke groei. Ik heb nu een minor gedaan over persoonlijke groei. En ik denk dat, naar mijn mening, moet elke student zou dat moeten doen. Omdat je daar zoveel leert over wie je bent. En nou ja, eigenlijk wat je al hebt gezegd, jouw pad en welke richting je op moet. Ja. Denk je dat daar in Nederland te weinig aandacht aan wordt besteed? Of is dat heel lastig? Als je het hebt over het systeem, dus de scholen, de zorg, dan ja, absoluut. Okay. Ik denk wel dat we als mens, dat zie ik wel om me heen, ik denk dat we als mens wel autonomer worden, zelfstandiger worden, zelf keuzes gaan maken, ons niet meer, ons minder afhankelijk maken van andere dingen, zoals de overheid of de kerk of noem het allemaal op. We gaan zelf veel meer de sturing nemen over ons leven. Ja. Die generatie komt er absoluut aan. Maar ja, ik vind absoluut dat scholen daar veel, veel meer aandacht aan mogen besteden. Ja. Ja. En er zijn wel scholen, hè. Je merkt toch, ik heb ook daar een artikel over geschreven van zoveel dingen die ik had willen leren op school. Dat ik nu merk dat ik bepaalde dingen gewoon, dat ik denk van ja jongens, had daar op de basisschool ook aandacht aan besteed, naast de basisdingen natuurlijk. En kijk veel meer naar
wat heeft dit kind op creatief gebied te bieden, maar ook wat jouw pad, jij zegt het, daarnaar op zoek. Dus wat wil jij, wat heb je te geven aan de wereld, wat fascineert je, wat zijn je passies, hoe kun je je passies, hoe kun je daarin investeren? Het zou heel mooi zijn als je daar op school ook al mee aan de slag gaat, hè? En dat komt natuurlijk veel later pas, dat je daar zelf naar kan, dat je dat zelf kan gaan kiezen. Dus dat hoop ik absoluut voor de toekomst. Je merkt wel dat er al scholen zijn die nieuwe methodes hebben. Ja. Maar het is over het algemeen, als je kijkt naar het collectieve, het algemene beeld, is het nog veel te weinig in mijn optiek. Ja. Ja. Dus persoonlijke groei mag belangrijker worden. En dan hebben we het gewoon over, je hebt nu dan de School of Life. Ja. Eigenlijk is dat het. Dus hoe moet ik leven? Hoe ga ik met gedachten om? Hoe ga ik met angst om? Hoe ga ik met mijn collega's om? Met relaties? Hoe kan ik werken aan mijn gezondheid? Mentaal en fysiek? Allemaal van dat soort dingen zijn natuurlijk enorm belangrijk. Geldmanagement. Allemaal dingen die je op een gegeven moment zelf maar moet gaan ontdekken als je van school komt. Koken. Ik zie mezelf nog staan in mijn studentenhuisje. Ik had geen idee. Ik ben het zelf natuurlijk bij mezelf gaan aanleren. Maar ja, ik had daar op school wel meer know-how over willen krijgen. En ook wat voor voeding heb je. Ja, precies. En dan meer iets dieper dan hoe bak ik een ei. Maar meer ook wat gevolgen zijn als je... Ja, ja, precies. En, je krijgt dan biologieles. Maar ja, laten we ook eens kijken naar wat ik in mijn mond stop. En wat dat vervolgens met mij doet. Ja. Ik denk dat we daar ook een enorme transitie komen weer bij een boek uit trouwens. How Not to Die van Dr. Greger. Ja. Hoe overleef je? In het Nederlands net uitgegeven ook. Een boek wat heel erg gaat over... How Not to Die. Hoe overleef ik? En hij laat zien van dit zijn eigenlijk de topoorzaken waar wij aan sterven. Nou, nummer 1 is hart- en vaatziekte. 2 is kanker. En daaronder komen nog een aantal andere dingen natuurlijk waar we aan te komen overlijden. Ja. Maar hoofdzakelijk is het toch onze leefstijl en ook wat we naar binnen, wat we eten, wat uiteindelijk bepaalt hoe lang we leven. Ja. En dat boek gaat daar heel erg over en uiteindelijk komt het erop uit dat vooral plantaardig eten, dus hoofdzakelijk plantaardig eten, dat het beste voor je is. Nou goed, dat soort dingen, je merkt dat natuurlijk nu pas langzaam steeds meer... Ja, misschien heeft dat ook heel veel tijd nodig, omdat het nu misschien heel wat groter begint te worden, dat heeft natuurlijk heel veel tijd nodig voordat het uiteindelijk bij de scholen of bij de opleidingen terechtkomt. Ja, precies. Dat is een ander onderwerp natuurlijk, gewoon de dingen die je sowieso in het dagelijks leven heel erg gaat tegenkomen. We komen als mensen toch ook vaak tegen dat we denken van dat werk wat ik elke dag doe, heb ik het daar nog wel naar mijn zin? En hoe kan je bijvoorbeeld, de school is nu nog te veel gebaseerd op de arbeidsmarkt en op de economie van nu. En dat is natuurlijk nu ook aan het veranderen. Het gaat veel meer van een industriële economie, industrieel tijdperk, naar een informatietijdperk. En dat scholen daar veel meer daarin mee gaan en daarop sturen. Ja. Ja. Ik denk ook wel dat, dat merk ik dan persoonlijk heel veel, is dat er echt nog de gros van de mensen die van een studie afkomen, en dan hebben we het over, wat zullen ze zijn, 18 tot en met... 3, 24, 25, dat die echt nog niet weten wat ze willen. En dat die dan inderdaad maar vasthouden aan, ik doe marketing studeren, dus ik ga maar een marketingfunctie zoeken. Ja. En ik denk dat daarom dat het zo belangrijk zou zijn als mensen, als de opleidingen, de universiteiten en de echte scholen daar tijd aan gaan besteden. Van wie ben ik, wat wil ik, waar liggen mijn passies, waar word ik blij van? En dat je dan... Nou, misschien zou het eigenlijk daarvoor moeten zijn. Dus voordat je een keuze maakt voor je studie. Misschien moet er wel... Ik weet dat Covey, zijn zoon, heeft volgens mij een kinderboek geschreven. Mm-hmm. Nou, misschien zou dat wel heel waardevol zijn. Als dan... Ja, absoluut. En natuurlijk hoeft het niet al... Hoeft het niet, er is natuurlijk een middenweg. Hè? Die basis is ook zeker goed. We moeten leren lezen, leren schrijven. Bepaalde dingen zijn gewoon qua basis heel goed. Maar dat het inderdaad veel meer is van... Oké, en we kijken ook zeker naar waar je straks in terechtkomt. Die economie. Maar daarnaast kijken we ook heel erg naar jij als persoon. En wat,
wat merk je, waar word je blij van? En daar, ja. Ja. Maar dat die mix wel behouden inderdaad. Want ja, kijk, als we te naïef, als we natuurlijk te naïef gaan doorpraten, dan we leven natuurlijk ook gewoon wel nog steeds in een systeem waar een advocaat nodig is, waar een rechter nodig is, waar een dokter nodig is. Dus daar moeten we ook zeker rekening mee houden. Maar inderdaad, wat jij zegt, dat component van wie ben jij en wie, en jezelf goede vragen stellen en naar die passies kijken en dat creatieve wat er in jou zit. Ja, enorm belangrijk. Ja. Ja. Ik hoop dat daar in de toekomst ook nog wel... Ik ben in ieder geval van mening dat daar nog heel veel te winnen valt. Helemaal mee eens. Oké, laten we het over growth thinkers gaan hebben. Ja, de groeidenker. De groeidenker, jouw babytje denk ik, je kindje. Ja, zo voelt het wel een beetje, ja, absoluut. Ja. Het leuke, ik heb dat nog leren kennen toen het nog een andere naam had. Dat is lijstjes.info. Maar ja. Dat is nu omgedoopt in Growth Thinkers. Ja. Kan je er wat over vertellen? Wat wil je bereiken met Growth Thinkers? Nou, het hele verhaal wat ik eigenlijk net... Wat ik heb verteld over dat boek, hè, wat mij heeft veranderd. Dat is eigenlijk wat ook Growth Thinkers met anderen wil doen of wil geven. Is het ontdekken van persoonlijke groei. Het ontdekken van bewuster gaan denken. Bewuster bezig zijn met je gedachten en je gevoelens, je emoties. Bewuster gaan werken. Dus daarmee over nadenken. Wat voor werk doe ik? En wat bereik ik daar eigenlijk mee? En wat voor inspiratie geef ik dan? En dat bedrijf waar ik nu voor werk, wat doet die met de wereld? En sta ik daarachter? En bewuster... het is eigenlijk bewuster denken, bewuster leven... En bewust, dus ja, het leven, dat zit het natuurlijk veel meer in het kopen. Of ja, niet zozeer in het kopen, maar gewoon een bewuste leven, bewuste nadenken over wat je, ja, hoe je je leven inricht. Ja. En dan is minimalisme natuurlijk voor mij een belangrijk aspect van focus je op dat wat voor jou echt belangrijk is. Dus Growth Thinkers gaat eigenlijk over groei, minimalisme en duurzaamheid. Dat zijn eigenlijk de drie pijlers. Ja. Want het hele bewuster leven... brengt natuurlijk ook met zich mee dat je nadenkt over het milieu en over deze prachtige aarde die wij straks ook weer gaan doorgeven aan onze kinderen en kleinkinderen. Ja, en die willen we ook een mooie aarde meegeven. En zoals het er nu uitziet, gaat het helemaal mis. Dus wat doe je daarvoor? En hoe kun je daar een bijdrage in? Hoe kun je dagelijks ook duurzamer leven? Ja. Oké. En... Want het is redelijk... Ik wil het zeker niet zweverig noemen... maar het is wel natuurlijk persoonlijke groei... minimalisme is een redelijk zwaar onderwerp. Merk jij daar dan dat er een... Dat heb ik vooral gemerkt... Wat vind jij er zwaar aan dan? Nou, mensen kijken daar wel... Dat merk ik tenminste... Dat er redelijk sceptisch tegen. Van ja, dat... Ja. Dat minimalisme, wat ga je doen? Dan ga je alleen de stoel in je kamer neerzetten. Ga je voor de rest op de grond leven. Zulke dingen. Vind jij het persoonlijk ook zwaar? Nee, dat niet. Nee, maar ik bedoel, sorry. De mensen, de omgeving die ernaar kijken. Ja, omgeving. Ja, maar ik bedoel, jou, dat is jouw, laat zeggen, je core business. Daar is waar je over praat. Ja. Merk je dat veel? Krijg je dat er een soort stigma is van... misschien dat mensen wel zeggen dat het is zweverig. Ja, die heb ik nog niet heel vaak gehoord. Dat het zweeft. En dat is ook wel absoluut wat ik ook niet wil. Dus down to earth vind ik ook heel belangrijk. Dus dat je meteen ook een oefening kan doen. Of iets kan opschrijven over jezelf. Ja. Daar zoek ik wel heel erg naar. Dus ik probeer ook zeker dat hele zweverige en dat vage probeer ik ook te vermijden. Voor mij is het juist heel concreet. Maar ik moet je wel inderdaad eerlijk zeggen dat je er toch, denk ik, op een bepaalde manier mee in aanraking moet komen. Waar we het net over hadden, en dat staat ook niet op tape en ook niet op de video, is dat de grootste levensles die ik misschien wel heb geleerd, is dat het normale, zoals ik het heb geleerd, het gewone, niet normaal is. En ik denk dat we als mens, als we gewoon... gewoon goed opgroeien en worden gewoon goed opgevoed, hebben niks te klagen, we gaan naar een baan en het loopt allemaal zoals je wil. Ja, waarom zou je dan nog in jezelf investeren? Waarom zou je nog, het loopt allemaal zoals het gaat. Ja. Maar het normale is niet het normale, dus er is meer. Dus
zelf goede vragen stellen van... Oké, dat leven wat ik nu leef... Ja. Ben ik echt gelukkig? Weet je, ben ik het ook echt? Of denk ik maar dat ik het ben? Of wordt dat door mensen verteld dat dat geluk is? Is het voor mij... Het begint altijd bij jezelf, denk ik. En natuurlijk, een burn-out of zoals ik, een klote jeugd. Of in ieder geval, ja, geen klote jeugd, maar gewoon... Ja, dat bepaalde dingen gewoon niet lekker liepen. Zorgt uiteindelijk voor dat ik merk van... Bam, ik moet ja... Het is nodig dat ik in mezelf investeer, ook voor mijn toekomst. Dus er komt altijd, denk ik, dit is altijd een moment waarop jij... En dat kan ook gewoon zijn dat je... misschien dat jij bent bijvoorbeeld dit boek gaan lezen, de Seven Habits, omdat je vader het zei, toch? Van ga dit boek lezen. Ja, ik heb een tip, ja. Dus dan kom je er zo mee in aanraking. Ik denk dat we op verschillende manieren mee in aanraking komen, maar ik denk wel vaak dat je door iets wordt geïnspireerd of dat je ergens een slap in je face krijgt. Dat kan een boek zijn, een documentaire zijn, een reis zoals bij mij, waardoor je ineens meer weet, dus ineens denkt van, oh ja... En ook kritisch gaan kijken naar... Ja, precies. Naar je eigen leven. Je kunt dus inderdaad minimalisme... Ik wist ook helemaal niet dat dat bestond. En dan, ja, laatst ook weer... Er was iemand die dat had ontdekt. En die had, bij wijze van spreken... Die had bijna zijn hele huishouden weggegooid. En toen zei iemand van... ja goed, we hebben dan mijn Nintendo Wii weggegooid. Daar ben ik eigenlijk niet zo blij mee, zo'n partner. Ja, die ging ook daar helemaal in op. Maar die wist ook van tevoren niet van ja, dat het überhaupt bestaat. En dat was allemaal normaal dat er ditjes en datjes in huis stonden. En oké, dit is er dus. Dus en dat het begint bij knowing, hè, dus iets weten. Ja. Dan caring en dan giving. Dus die heb ik van Nina Pearson. Een hele interessante onderneemster. Check her out. Maar zij zegt dus van ja, het begint bij weten. En dan gaat het naar dat je ergens ook om dat het je raakt. Als jij een documentaire ziet over hoe wij met dieren omgaan. Uiteindelijk, ja, dat stukje vlees op mijn bord is al heel normaal. Want dat kreeg ik vroeger ook altijd en zo heb ik dat geleerd. Maar ja, weet jij ook hoe dat stukje vlees bij jou terecht is gekomen en hoe wij met dieren omgaan op sommige plekken? En als je dat weet, dan ga je vervolgens door, dan kan het je gaan raken, dan kan je erom gaan geven. En zo kun jij bijvoorbeeld in actie komen om dat ook weer aan anderen te gaan doorgeven en daar je het voor gaan inzetten. Merk dus, je dan ook dat maar ja, conclusie van dit verhaal, zeg jij het maar. Hoe ik je verhaal interpreteer is dat de mensen die met jou in aanraking komen, die hebben dan al een keer iets beleefd. En of dat nou een film is, of een boek, of een reis, of... Die staan daar al wel dan voor open. Ja, ja, absoluut. Ja. Ja. En die gaan dat dan ook zoeken en die komen dan onder andere bij jou terecht. Ja. Ja. Ja, je zoekt op minimalisme of je zoekt op bewustwording. Of je komt via ineens social media. Dat gaat natuurlijk ook vrij rap, kom je bij mij terecht. Of, ja. En het, ja, vaak is het dan, ja, is daar al iets aan vooraf gegaan. En hoe jij opgroeit, dat bepaalt. En wat ik me vooral afvroeg is... Want ik heb dat wel ervaren. Dat ik ben inderdaad ook aan de gang gegaan. En een van de dingen waar ik mee aan de gang ben gegaan... is dat ik heel veel spullen weggooide of verkocht. Of doneerde of wat dan ook. Ja. Ja, dan krijg je natuurlijk wel de standaard reacties van... wat ga je doen? Dan ga je je hele inboedel weggooien. Ja. Dat bedoelde ik meer. Van, hè, krijg jij daar dan ook, aangezien jij dit leeft en dit ook jouw business is, krijg jij dat terug? Maar uit je verhaal interpreteer ik dus dat jij eigenlijk al de mensen die bij jou komen, die zijn ook wel geïnteresseerd en die zijn al in aanraking gekomen. Ja, ja, ik krijg toch wel vaak ja, precies. Ja. En dan is er al wel een interesse en dan hoor je toch ook vaak dat, of dan hoor je eigenlijk vaak dat mensen zeggen van ja, wat inspirerend wat je doet. Maar ja, bijvoorbeeld was ook een jongen toen ik op een gegeven moment de documentaire had gehost. De documentaire Minimalism, die ook op Netflix staat. Gaan bekijken. Gaan we het zeker over hebben, zo. Toen hij net uit was, heb ik die gehost in Criterion in Amsterdam. Ja, kon iedereen gewoon hem al zien voordat hij überhaupt op Netflix stond. Toen vroeg ook een jongen van... Ja, oké, we zijn het hier nu in deze zaal, zijn we het allemaal met elkaar eens en zo. Maar wat denkt nou iemand die
80.000 euro in, per jaar verdient. Zoveel auto's, of ja, misschien nog wel meer, een paar tonnen. Zoveel auto's voor de deur heeft staan en een groot huis. Hoe denkt die hierover? Ja. Ja, scherp. Ja, dat zijn voor mij ook het moeilijkste aan minimalisme. En ook aan duurzaamheid en persoonlijke groei. Is voor mij absoluut mijn omgeving. Ja. Dus ik kan soms heel boos en verdrietig worden als ik door de Kalverstraat loop. Als ik op zondag in de IKEA ben. Dan heb ik het lastig met mezelf. En dat komt door, zoals Jan Geurts het zo mooi zegt, dissociatie. Dus ik wil me ergens niet mee associëren. En natuurlijk hebben al die mensen ook allemaal een goed hart. En dat is uiteindelijk ook weer mijn challenge. Om die mensen toch ook in mijn hart weer op te nemen. Van daar weer te denken van, zij hebben waarschijnlijk een eigen pad en een eigen hart. En zij zoeken het ook voor zichzelf uit. Maar ja, dat dan denk ik, dit kan dat toch niet zijn, jongens. Dat is voor mij lastig, ja. En sowieso heb ik ook af en toe al van mensen in mijn omgeving waar ik van denk van ja, ik zou het anders doen. Maar ja, dat is toch gewoon dat loslaten en vooral doorgaan met je eigen stem in de wereld zetten. Ja. Uiteindelijk bepaal jij niet wie er naar jou luistert. Ik kan niet tegen iemand zeggen, jij gaat nu naar mijn blog en jij gaat nu lezen hoe jij je leven moet veranderen. Want dan ga ik al het vingertje wijzen. En als ik mijn vingertje naar jou wijs, dan doe jij automatisch dit. En oordeel jij over een ander. En dan... Precies. Ja. Het enige wat je kan doen is je eigen stem, je eigen, jouw roeping, daar waar het, jouw pad, zo krachtig mogelijk en zo goed mogelijk in de wereld zetten. En hopen dat mensen er dan naar luisteren. Ja, de mensen in je omgeving. Zullen ook altijd mensen tussen zitten die dat niet doen. Ja, okay. Maar wel gaaf, want de mensen die dus bij jou komen, die zijn bezig met hun eigen pad. En lijkt me hartstikke gaaf dat jij daarin kan helpen en dat je daar richting aan kan geven. En ja, precies. Ik denk dat want toen ik in aanraking kwam met minimalisme, denk ik dat jij en... Nou, ik ben ook de Engelse, dus de minimalist en Zen Habits en Joshua Becker, die heb ik allemaal. Maar ik ben ook jouw blog gaan lezen. Ik heb ook daar dingen uitgehaald. Dus dat... Ja. Hoe is het bij jou bijvoorbeeld dan begonnen? Nou, ik denk dat dat mijn pad een beetje is geweest, is dat ik inderdaad ben gaan nadenken van wat wil ik? En jezelf goede vragen stellen. Ja, precies. Ja. En wanneer ik die vragen ben gaan stellen, ben ik gaan nadenken over hoe heb ik op dit moment ook mijn leven ingericht. En, en dat kwam waarschijnlijk omdat je ergens merkte van dit, ik word hier niet gelukkig van. Nee, en ik denk dat bij mij heeft het wel even geduurd, want ik heb dus eerst een andere studie gedaan en dat woonde ik in Maastricht en daar voelde ik me niet op mijn plek. En ik denk vanaf dat moment ben ik me wel kritisch gaan nadenken over mijn leven. Ja. En dat heeft wel even geduurd voordat ik daar echt actief mee aan de gang ben gegaan. Maar ik denk dat daar het wel mee is begonnen. Mm-hmm. En toen ben ik ook inderdaad gaan lezen. En ik heb nog een keer COVID gelezen. En zo ben ik aldoende mijn pad gaan. En toen kwam ik in... Volgens mij was het een YouTube filmpje dat ik minimalisme voor het eerst... Dat was... ik ben even de naam kwijt, maar van een man die had... Waarschijnlijk heb jij al gezien, die heeft in New York... Volgens mij is hij ook in de documentaire. Die heeft in New York een appartement gebouwd waar alles in 50 vierkante meter kan. Oh ja. Ik weet niet of je het kent. Bekende op YouTube. Ja. En volgens mij ben ik daar toen... En toen er werd gelinkt naar. En toen uiteindelijk ben ik er zo in aanraking gekomen. En toen ben ik ook op het lijstje van info. Dan gaat het heel hard. Ja. Ja, precies. En ik was ook wel geïntrigeerd door eigenlijk de realisatie van dat je hebt niet zoveel spullen nodig. Bij mij is het zeg maar begonnen met... volgens mij doen de minimalisten ook die vier pijlers. Dus dat is health, je financiën... Je relaties en je passies, meen ik? Nou, geld staat er niet tussen. Oké. Okay. Het is gezondheid, relaties, passies, geven aan anderen en groei. Oké. Okay. En ze hebben later in een podcast daar ook wel iemand die vroeg van... Ja, stel dat er nou nog een paar bij zouden komen. Wat zou dan nummer 6 en 7 zijn? Nee. Ja, dat weet ik nog heel goed. 7 was in ieder geval wat Joshua zei, was financiële onafhankelijkheid. Dus dan kom je inderdaad bij het geldaspect. Maar die in het boek staan, dat zijn dus die 5. Ja, oké. Okay. Financiële onafhankelijkheid en Ryan zei zelfcreatie, dus zelf dingen maken. Die heb ik uiteindelijk ook wel meegenomen als zijn 7 waarden. Gaaf. Dat heeft me ook van hun denk ik het meest geholpen.
dat die waarde van, oké, dit is wat er overblijft. En na alles, want zij kwamen natuurlijk achter dat ze gewoon niet gelukkig waren met die six-figure career, hè? In Amerika, die American Dream. Heel veel geld verdienen, heel veel werken, heel veel meer. Ja. En begonnen met opruimen, begonnen met kritisch kijken en dit is wat er overbleef, die waarde. Maar dat, dat blijft voor mij ook nog af en toe zeker een speerpunt. Dat ik denk van oké, laat ik mijn leven weer eens opnieuw inrichten op deze thema's. Ja, en ik denk dat dat goed is. Ik weet dat iemand die ik ken, die doet één keer in de drie maanden doet hij kritisch naar zijn leven kijken. Ja. Elk aspect, zijn relaties, van de kleinste dingen tot grote beslissingen die hij heeft genomen. Ja. Ik denk dat dat heel waardevol is ook. Ja. Maar inderdaad, ik ben daar toen met minimalisme is, denk ik, vanuit dat YouTube film ben ik zo gaan kijken. En toen ben ik inderdaad, ik denk dat ik de boeken van de minimalisme gaan lezen. En ik heb zeg maar voor mij twee dingen, ik weet van mezelf dat als ik alles in één keer wil doen, dat uiteindelijk doodbloedt omdat het te veel is. Dus ik ben twee dingen gaan doen. Ik heb eerst mijn gezondheid heb ik onder handen genomen. Nou, ik heb een personal trainer in de familie zitten, dus dat komt heel goed uit. Oh ja. Dus dat ben ik eerst gedaan en dan heb ik een aantal maanden heb ik een groot deel van mijn lichaam eraf getraind, laten we het zo zeggen. En dat was stap 1. En toen ben ik gaan kijken. En dat was dus mijn bezittingen en mijn omgeving. En daar ben ik ook kritisch naar gaan kijken. En ik heb wat de minimalist ook zeggen, hè, verkopen, doneren of gewoon weggooien. Ja. Of recyclen, zoals hij het zegt. Ja, mooi. Ja, dus dat is mijn... maar daar zit ik nu nog middenin. Ik ben daar nu nog steeds mee bezig. Ja. Ja, leuk. Hey, en wat... Ja, sorry dat ik je onderbreek, de wil om te veranderen, dat is hem, denk ik. Ja. En ik denk dat eigenlijk al in de mens zit. En dat je lijf ook schreeuwt om verandering. En dat ik denk dat we als mens ook heel goed... of dat onze maatschappij ook heel goed is geworden om ons dat te laten onderdrukken. Dus het duiken in entertainment, in slecht voedsel. Dat zijn allemaal... Ergens zijn dat ook eigenlijk soort vluchtjes. Hè, een beetje. Het is natuurlijk ook gewoon lekker, maar het is ook een beetje... dat niet aan willen gaan, die verandering niet aan willen gaan. Ja. Maar ik denk dat elk, en daar ben ik van overtuigd, en dat is ook wel een beetje wat Growth Thinkers wil uitdragen, dat elk mens wilt veranderen. En dat het leven is ook in verandering. Het weer is elke dag in verandering. En zo zijn wij als mens ook altijd in verandering. Het is alleen... Gaan we erin mee? Gaan we ermee aan de slag? Gaan we ook uit onze comfortzone? Of drukken we het eigenlijk heel lang weg? Ja. Waardoor het op een gegeven moment ook vaak... als je ook wel eens getallen ziet van mensen die dan gewoon depressief zijn of met burn-outs. Ja, dat zijn best wel grote getallen, weet je wel. En psychische ziektes en zo. En ik denk dat soort dingen heel erg meespelen ook. Op dat vlak is dat je dus dat je zelf ook dat je open staat voor verandering en daar het werk ook voor wil doen. Dus dat jij ook zegt van ik ben mezelf goede vragen gaan stellen en ik merkte gewoon dat ik in Maastricht dat ik wat niet lekker zat en ik ben gewoon dingen gaan aanpakken en dat zijn toch vaak ook lastige dingen of in die zin gewoon moeilijker om mee te starten. Want dat opruimen komt later wel. Ik zet lekker de tv aan en weet je wel? Ja, precies. Ja. Ja. Dus dat gun ik ook iedereen. Ik gun ook iedereen dat meegaan in die stroom van verandering. En in dat in je als mens groeien. Net als een plant of een bloem. Die wil ook naar de zon toe. Die wil ook groeien. En dat willen wij als mens ook. We willen zo'n optimaal mogelijke versie van onszelf worden. En dat zit in iedereen, denk ik. En ik ben ook van overtuigd dat als we daarnaar luisteren, dat we ook beter worden. Dat we ook beter is misschien niet het goede woord, maar dat we ook een mooier mens worden voor mensen om ons heen. Maar ook voor de wereld, de planeet aan zich. Ja. Misschien wel heel interessant, want ik vroeg net, wat wil je met Growth Thinkers bereiken? Mm-hmm. Maar er komt wel een leuke ontwikkeling aan. Kan je daar wat ja. Wat, ja, er komt een boek. Een boek over mijn persoonlijke verhaal. En ook het verhaal van minimalisme komt daar heel erg in naar voren.
Dus dit wat ik vertelde, maar dan over het hele Brazilië gebeuren, maar dan heel erg vanuit mijn persoonlijke optiek. Of gewoon ja, van wat ik heb meegemaakt, wat ik om me heen zag, met wie ik in aanraking kwam. En hoe ik vervolgens terugkwam in Nederland en toen veranderingen ben gaan maken. Wat betreft minimalisme. En hoe het hele duurzaamheidsaspect, dus meer gaan kijken naar hoe leef ik duurzamer, hoe dat erbij kwam. Dus eigenlijk een soort persoonlijk verhaal, inspiring, maar daarnaast ook het informatieve eraan vastgeplakt. Dus ja, meer vertellen over minimalisme, meer vertellen over reizen, over lezen, over boeken, over duurzaamheid. En het zo ook, gewoon ook aantrekkelijk maken. En dan met illustraties. Dus het wordt eigenlijk een soort, memoir noem je dat dan, hè? Een soort, ik leg eigenlijk vanaf 2011 tot nu vast in een boek. En die komt deze zomer dan uit, zomer van 2018. Wat gaaf. Ja, wat leuk. Dus ga ik straks, nieuwe jaar ga ik daar vol mee aan de slag. Ja, wat leuk. Schrijven. En dus het wordt met de ervaringen die jij hebt gedaan van 2011 tot nu, daarmee leg jij dus ook minimalisme uit. En doe je dan ook mensen tools geven om er zelf mee aan de slag te gaan? Is dat ook een, wordt dat ook een onderdeel? Ja, absoluut. Ja, dat is wel de bedoeling. Dus dat ik, er komen natuurlijk naar, hoe meer ik op een gegeven moment kom op het vlak van persoonlijke groei, dus dat ik daarmee aan de slag ga, dan komen natuurlijk ook dingen die ik, oefeningen die ik doe. Ja. Ja. En die wil ik dan absoluut ook laten zien van hoe kun jij dat dan zelf nu doen. Dus eigenlijk, natuurlijk, je kunt alles betrekken natuurlijk op je eigen leven. Maar ik probeer ook absoluut te omschrijven waarom ik bepaalde keuzes maak en hoe ik die keuzes maak door middel van alle dingen die ik ontdek. Dus dan heb je daar zeker, hopelijk als mens, als je het leest, ook wat aan. Want je kunt het natuurlijk weer spiegelen op jouw eigen leven. Ja. Gaaf. Ik was toevallig, gisteren was ik een podcast aan het luisteren. En daarbij zei een gast van, die had het, dat ging ook. Een verlengde van minimalisten, die zei van ja, we zijn zo vaak met onze telefoon bezig. Mm-hmm. Wij investeren daar heel veel tijd in. Wat gebeurt er als alle telefoons op zwart gaan? Is het wel waard om zoveel energie en tijd in te steken in een stukje, hij noemde het een stukje metaal. Mm-hmm. Ik denk dat dat ook wel een heel belangrijk aspect is. Want minimalisme gaat in mijn mening ook over relaties en hoe jij met anderen omgaat. Mm-hmm. Heb jij daar nog concrete tips in? Want ik ben echt verslaafd aan mijn telefoon. Mm-hmm. Ik ben me daar bewust van, maar ik heb het nog niet zover dat ik dat onder controle heb. Wat zou jij in jouw optiek daar... Ja, de smartphoneverslaving. Ja, ik denk dat een hele mooie... Je gaf het al voordat we begonnen met de podcast, zei je dat je daar ook nog steeds zelf mee bezig bent. Ja, absoluut. Ja, je reflecteert toch vaak weer op het afgelopen jaar. En ik heb gewoon te weinig boeken gelezen in mijn optiek. In ieder geval minder dan ik voorgaande jaren deed. Dus ik heb soms zelf ook wel daar wel een plan voor. Helemaal dat ik straks natuurlijk een boek ga schrijven. Ik wil me daar volledig op richten. Dus dingen waar ik nu bijvoorbeeld aan denk, die ik wil gaan toepassen, is sowieso op je e-mail dat wil ik dan gaan doen met een autoresponder van dit en dat, ik ben nu met mijn boek bezig. En zoals kan jij bijvoorbeeld terugsturen automatisch van ik ben hoofdzakelijk bezig met mijn podcast. Ja. Zodat je niet in het moeten beantwoorden terechtkomt. Dat is iets wat je kan doen natuurlijk, naar de mensen toe communiceren van dat je ergens mee bezig bent of dat je in een project steekt. Maar laten we het even hebben over het puur het algemeen, de smartphoneverslaving. Sowieso zet je notificaties uit. Gewoon nummer 1 eigenlijk, notificaties uit. Ja. Dus zorg dat je alles uit hebt staan, dus dat je de keuze maakt om iets te checken. Ja. Waar ik nu bijvoorbeeld ook aan denk om te gaan doen, is ik heb bijvoorbeeld, ik lees veel ook op mijn telefoon nu, maar ik merk toch dat het toch te onrustig is, omdat de Instagram app, zeg maar, die is toch dichtbij. Dus wat ik nu eigenlijk toch wil gaan doen, en ik heb daar best wel lang een beetje mee gestruggeld, is een Kindle aanschaffen, dus gewoon echt een e-reader. Ik kan weten, oké, hier lees ik alleen op. Want ik merk toch dat de verleiding voor die andere apps dan te groot is. Ja. Dus ik ga het gewoon doen.
Dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Je moet het gewoon echt gaan doen. Om ja, gewoon die telefoon minder belangrijk te maken. Dus ook gewoon tegen mensen te zeggen van... Hey, als je me echt nodig hebt, dan kun je me bellen. Ik zit er ook aan te denken om een gewoon zo'n niet-smartphone nog erbij te hebben. De Nokia 3210. Ja. Dat mensen gewoon weten van als ik hem echt nodig heb, kan ik hem daarop bellen, op dat nummer. En that's it. Want eigenlijk mijn enige angst is vaak van dat ik voor een nood, ja, dat er een noodsituatie zich voordoet of zo. Nou, dat is, en dat argument gebruik ik dus ook. Het is mij dus wel eens overkomen dat ik samen met mijn vriendin had besloten om telefoons uit de kamer. Mm-hmm. En toen was er 's nachts wat aan de hand. En toen moesten we eigenlijk naar het ziekenhuis, maar we hebben het dus allebei niet gehoord. Ja, precies. En dat is voor mij dus weer een trigger geweest. En we hebben dus nu wel weer een telefoon in de slaapkamer. Ja. En dat is natuurlijk de keerzijde die daar vaak komen. Maar aan de andere kant, dat kan je op andere manieren ook oplossen. Je kan ook inderdaad zeggen, oké, ik doe één telefoon, maar hef zover mogelijk van het bed op de stoel of op de grond en daar die zet ik aan. Ja, precies. Dat je die wel hoort als je in bed ligt. Ja, dat als echt wat aan de hand is, dat ik hem wel hoor. Ja, dus dat tackelen. Dus inderdaad, dat gewoon wel tackelen. Dat je weet van, oké, de mensen die belangrijk voor me zijn, die weten, hebben er misschien een speciaal nummer om mij te bellen. Ja. Voor dat soort, en dat die gewoon altijd aanstaat. Maar dat je daarnaast gewoon ook, dat je daar gewoon echt die telefoon gewoon veel minder belangrijk maakt. Dus en het consumeren gewoon op plek 2 zet en het creëren op plek 1. En alles daaromheen zo inricht dat het dat dient. Nou, ja, hoe jij dat dan vervolgens doet, is dan aan jou, denk ik. Maar je kunt bijvoorbeeld ook al gewoon al je apps van je telefoon een keer afhalen. En dan voor jezelf eens gaan denken van, oké, ik merk nu dat ik het nieuws wil checken. Dat had ik bijvoorbeeld laatst. Stond ik in de tram en dacht ik, ik wil even het nieuws checken. Nou, wil ik dat doen? Nee. Is dat echt nodig? Nee. Ik besloot om het niet te doen. Maar ik denk dat wat jij nu zegt, dat het belangrijkste is. Je moet bewust van worden en je moet... laten we zeggen, accepteren. Je moet denken, het is niet nodig. Ik heb dus... Precies. Ik denk dat ik 50 keer Instagram refresh per dag. Misschien is het wel meer, hoor. Mm-hmm. Dat weet ik niet. Ja. Ik kan me dus een keer herinneren, mijn vriendin heeft een keer stiekem Moments. Ken je misschien die app? Trackt hoeveel jij op je telefoon zit. Ja. Het heeft dus een stiekem op mij en ergens in een mapje gegooid waar ik niet zag. En dat heeft ze geïnstalleerd. En dat heeft dus een... Ja, het is gewoon uren per dag. Confrontatie. Ja, dat is echt... En, ja. Maar vooralsnog, dat is al een half jaar geleden. En vooralsnog, ik denk dat ik misschien 10% minder op de telefoon kijk. Mm-hmm. Maar ik denk wat jij net zegt, dus dat je er bewust van bent. En is het nodig? Is het nodig om Instagram te refreshen? Ga ik echt wat missen? En dat is ook wel weer... Hè? We hebben allemaal, en dat heb ik denk ik zeker, de drang dat we wat missen. Hè? Het gevoel dat we dingen missen. Dat is, ik denk dat als je daarvan af bent, dat je dan het... Ja. Ja, dat denk ik dat het allerbelangrijkste is. Ja. En dat je dus inderdaad jezelf weer de mogelijkheid... Dus het gewoon echt even iets verandert op die telefoon... Waardoor je voor jezelf weer bewust wordt van... Oké, ik start nu die app op, dat het moeilijker wordt. Hè, of dat je het verwijdert, dus opnieuw weer moet installeren. Zo heb ik bijvoorbeeld laatst weer mijn Facebook page app gewoon gedelete. Nou, en die staat dus niet meer op mijn telefoon. En... Ik merkte ook dat ik dat gewoon heel, eigenlijk heel fijn was. Dat gewoon in principe gewoon bleef lopen. Maar dat ik het niet steeds wilde checken. Dan doe ik het op desktop bijvoorbeeld. Het schuurt wel natuurlijk met dat wat ik doe. Want ik blog en ik wil ook op social media wil ik juist ook mensen een reactie geven. En ik wil het ook gebruiken. Dus ik merk dat het altijd nog blijft schuren. Ja. En dat het steeds weer, dat ik denk van, oké, dat wel, dat niet. Maar wat mij steeds dus helpt, is gewoon weer een nieuw plan voor jezelf maken. Gewoon de telefoon zo min mogelijk belang geven. En dan op de manier zoals jij dat wilt. En daar zijn natuurlijk heel verschillende apps voor. Maar gewoon dat je op een gegeven moment zo ver... bent dat je hem gewoon, dat je hem in de lade kan leggen, dat hij gewoon uitstaat. En dat je denkt van, oké, ik ga nu van 's ochtends tot een uur of 5 ga ik alleen maar schrijven. Ja, en dan... verder niks. En daarna mag hij aan en dan kan ik eventueel wat dingen checken en dan gaat hij weer weg. Ja. Dus dat je inderdaad ook misschien
dat kan ook wel. Het kan ook helpen. De bepaalde tijdstippen voor jezelf maakt. Van dan mag ik het checken. En daarna gaat hij gewoon weer uit. Dus voor jezelf regels maken. En ik denk niet dat er één weg is. Maar ik denk dat jij wel een hele belangrijke inderdaad aanstipt. Is dat je inderdaad heel erg waakzaam. Weer dat waakzaam blijven van wat er allemaal gebeurt. Ja. Hier. En hoe je daar volgens notie, kennis aan geeft. Zeg maar, door het dan ook te doen. Ja. Want ja, dat is gewoon dat brein gaat zo hard. En die wil dat en die wil dat en die wil dat. En hoe meer die van dat krijgt, hoe meer die van dat ook weer wil. Want zo werkt het gewoon. Het is gewoon een verslaving. Net als met nieuws, met Instagram, wat jij zegt. Ja. Die platforms zijn erop gebouwd om jou zoveel mogelijk te laten consumen, zeg maar. Dat bewustzijn is denk ik nummer 1. En dan vervolgens de omgeving creëren, zodat die gewoon veel minder belangrijk wordt. En je dat is ook dan dus doorkrijgt, dat die helemaal niet zoveel belang heeft. Dat je hem dus eigenlijk helemaal niet nodig hebt. En ja, gewoon... Nu ik dus weet dat ik een boek ga schrijven die deze zomer uitkomt, dat helpt ook wel. Ja, dus een bepaald, iets waar je naartoe werkt. Een stok achter de deur, denk ik. Iets waar je naartoe gaat werken. En je weet gewoon dat je de telefoon je in ieder geval daar niet bij gaat helpen. Ja. Dus het consumeren ook steeds weer loszien van het creëren en proberen elke dag meer te creëren dan te consumeren. Ja. Hey, minimalisme. Ik denk dat het in Nederland steeds groter wordt. We hebben natuurlijk nu op Netflix staat een hele gave documentaire. Ja. Die is nu sinds volgens mij een half jaar staat die ook op Nederlandse Netflix. Ja. Je hebt nu de boeken van Marie Kondo. Dat is natuurlijk ook een deel van minimalisme. Ontspullen heet het boek volgens mij. En je hebt nu sinds kort ook... Opgeruimd. Opgeruimd, sorry. Ja. En dan heb je ook weer van... zijn naam heb ik hier staan. Fumo Sakya. Vaarwel spullen. Ja. Dat is ook weer een methodiek om... Ja. Nou, dat heeft ook heel veel met minimalisme te maken. Heel extreem, hè? Echt de Japanse... Dit is echt iemand die... Tokyo-manier. Met alleen een matrasje op zijn vloer leeft. Ja. Misschien voor de rechter de Nederlander niet helemaal the way. Maar daar zijn ook wel hele waardevolle dingen. Maar merk jij dat nu, dat minimalisme, de term en ook de gedachte erachter, dat steeds groter wordt in Nederland? Ja, het bewustzijn groeit. Dus ik denk dat het bewustzijn groeit van... mensen die ontdekken dat die spullen op lange termijn toch gewoon niet gelukkiger maken. En dat het dus gaat ook om andere dingen. En wat jij ook zegt van jij op een gegeven moment ook achterkwam van nou, is dit het wel? Wil ik dit wel in mijn leven? Wil ik zo verder? Ik denk dat mensen inderdaad steeds meer mensen ook door de aandacht in de media erachter komen dat het inderdaad, dat het er überhaupt is, minimalisme, dat het dus kan. Dat het, dat je dat... Dat het een... Want het is natuurlijk ook geen... Ja, het is geen religie of een weet ik veel wat. Het is gewoon puur een tool. Het is gewoon een middel om veel meer rust, overzicht, vrijheid, geluk in je leven te krijgen. Middels die tool. En je moet weten wat het is. Dus er komt inderdaad meer uit de media. En dan vervolgens komt er meer bewustzijn en dat wordt verspreid. Dus ik denk dat die combinatie van die twee dingen, dat zorgt dat het inderdaad meer aandacht krijgt. Dus enerzijds die industrie die ook verandert en dat we inderdaad ontdekken van onze ouders. Of in ieder geval vaak merk je toch dat onze ouders vaak toch meer van het verzamelen zijn. Ja. Dat wij als kinderen daar ook weer een beetje reactie op actie. Dus het is heel goed dat het bewustzijn groeit, want het is ook beter voor de wereld. Want hoe minder we kopen, hoe minder vervuilend we bezig zijn. Ja. Dus dat is uiteindelijk, daarom ben ik ook heel blij dat het, niet voor mezelf, omdat ik daar dan, maar ook gewoon voor deze wereld. Natuurlijk wil ik het naar zoveel mogelijk mensen verspreiden. En het boek zal daar ook zeker over gaan. Maar het is gewoon ook goed dat we daar bewuster mee bezig zijn. Dat we minder kopen. Dat vooral. Moet het ook wel gaan. Ja, en dus inderdaad dat als je dat om je heen hebt, wat je echt gebruikt en wat waarde toevoegt aan je leven. Als je dat alleen om je heen hebt, dat vind ik heerlijk. Want je vindt ten eerste ook sneller dingen terug. Maar ook je wordt steeds ermee geconfronteerd van oké, dit is dus inderdaad belangrijk in mijn leven. En hier wil ik mee verder. En dan kijk je weer naar het boek of naar je laptop en denk je, ik ga weer lekker schrijven. Of het is zo fijn om gewoon alles wat je om je heen hebt, dat sowieso het helpt. Bij je leven. Ja. Ik merkte ook wel, onbewust was ik
voordat ik mijn spullen allemaal wegdeed, ik was echt veel bezig. Veel aandacht, energie ging naar mijn spullen. Toen mm-hmm. dacht ik, ja, dat is allemaal echt niet nodig. Het zijn maar spullen. Ja. Dus ja, het heeft heel veel, het kost heel veel tijd, geld, zorgen. Je moet dingen natuurlijk onderhouden. Ja. Sommige dingen moet je water geven, tanken. Er zijn heel veel, er komt eigenlijk nog veel meer bij kijken dan we misschien denken als we het in huis halen. Ja. Klopt, ja. Jij krijgt natuurlijk aardig wat aandacht van media en van verschillende mensen. Ik heb jou ook gemaild of je bij mij in de podcast wilde komen. Hoe ga jij ermee om en hoe verdeel jij, kies jij ervoor om bepaalde dingen te doen en bepaalde dingen niet? We willen met GrowthThink is natuurlijk echt gewoon zoveel mogelijk mensen bereiken met die boodschap. Dus eigenlijk vanuit onze visie zoveel mogelijk mensen bereiken. Dan is geld eigenlijk gewoon heel fijn, omdat dat ook weer tijd geeft om daaraan te werken. Hè? En we willen uiteindelijk natuurlijk ook gewoon meer inkomsten uit willen halen. Dus betaalde projecten gaan in principe voor. Dus in principe als er gewoon iets betaald is en dan wel met een duurzaam merk. Dus dat staat wel op nummer 1. Het moet wel ook echt een bedrijf zijn die ook die wereld mooier en groener wil maken. Die past binnen die visie. Dus dat soort aanvragen. En dan heb je het echt over samen iets van content maken. Dus samen een video of een artikel. Nou, daarnaast hebben we natuurlijk affiliate inkomsten via de website. Dus dat zijn dan als je op een linkje klikt van een boek. En die gaat dan naar bol.com of naar Zalando, waar je dan een duurzaam kledingstuk kan kopen. Ja. Krijgen we daar een commissie van. En er staan 2 courses en een boek op de website. En daarnaast ook lezingen geef ik. En lezingen over eigenlijk alle onderwerpen waar we dan over schrijven. Ja. Dus dat gaat dan voor. Maar nu vanaf januari tot aan de zomer heb ik eigenlijk alles... Zoveel mogelijk doe ik eigenlijk bijna niks, omdat ik alleen maar aan het boek wil werken. Ja. Als het dan voor GrowthThinkers is dat dan vaak wel. Is het echt iets waar. En als het echt iets is zoals dat we denken van oh, hell yeah, dat lijkt me leuk om aan mee te doen. Zoals dit. Dan kijk ik toch altijd eerst even naar van wat zit erachter. En word ik daar zelf ook enthousiast van. Vind ik dat zelf ook leuk. Dus daarom heb ik bijvoorbeeld wel voor gekozen om met jou. Gewoon dit te doen, omdat het gewoon dan heel... dat je er zin in krijgt. Maar bijvoorbeeld ook wel veel aanvragen van mensen die dan voor een studie bijvoorbeeld iets over minimalisme willen schrijven en mij daar dan willen spreken. Nou, dat valt dan helaas toch vaak af, omdat je moet toch kiezen, inderdaad. Hè? Dus je krijgt veel aanvragen, veel dingen binnen waar je dan eventueel je tijd of je daar aan mee zou kunnen doen. Dus dan kijken we wel van, hoe kunnen we dan bijvoorbeeld mensen of toch artikelen toesturen die dan weer helpen om daar weer mee verder te gaan. Dus probeer je altijd wel te kijken van, hoe kunnen we toch iemand dan helpen, verder helpen daarmee. Maar dat het echt tijd gaat kosten, dat is toch vaak wel, dat is wel lastig, omdat je daarin toch echt moet kiezen. Dus dus het moet en natuurlijk gewoon die hell yeah factor hebben. Dus hier heb ik zin in, dit wil ik doen. Dat je dat gevoel erbij krijgt. En dat het dat ook gewoon iets oplevert om voor ons om ook weer mee GrowthThinkers weer groter mee te maken. Ja. Ja. Oké, dus dan in feite wat ik hoor zeggen is dat als je er zelf echt energie van krijgt, dan ben je bereid om. Hè, dan vind je het leuk om te doen, maar je moet dus wel selectief zijn in wat jij kiest. Okay. Ik denk dat ook wel als. Hè, ik kijk dat dan een beetje van een ondernemersperspectief. Mm-hmm. Lijkt me ook wel heel lastig. Want eigenlijk wil je overal ja tegen zeggen. En alles is potentieel iets. Want wellicht heeft diegene die wat informatie van je wil over scriptie misschien. Opent dat ook weer dingen. Dus dat lijkt me heel lastig om daar... Klopt. Ja. Dus dan kijk je toch vaak naar... hoe ziet het eruit? Past het bij wat wij tof vinden? Onze visie? En dan kunnen sommige dingen wel... Dat we dat dan doen. De prioriteit gaat dus ook echt vooral naar het zelf dingen kunnen blijven maken. En dan het liefst in samenwerking met. Ja. En betaald. En als het echt die hell yeah factor heeft, dan maken we wel daar een uitzondering voor. Ja. Gaaf. Ja.
Oké. Hey, ik wilde eigenlijk eindigen met drie algemene vragen. Dat doe ik bij elke podcast. De eerste heb je eigenlijk deels beantwoord, want je hebt al heel veel boeken aangeraden. En we hebben het over de documentaire gehad van de Minimalist die op Netflix staat. Mm-hmm. Maar ik stel, misschien heb je nog andere dingen. Is er een boek, podcast, documentaire, iets wat jij aan zou raden aan de kijkers, luisteraars? Documentaires, absoluut. Wat is de, waar ben je misschien dat je laatst hebt gezien, dat je denkt van ja, dit was echt gaaf. Sowieso natuurlijk de Minimalism documentaire kijken. Qua voeding, What the Health vond ik een enorme interessante. Heeft voor mij eigenlijk de laatste kick in de ass gegeven om echt vegan te gaan eten. En echt zoveel mogelijk plantaardig te gaan eten. Ja. Dus die raad ik absoluut aan. En verder podcast, ja, natuurlijk de Minimalist. Hebben we een goede podcast over minimalisme of minimalisme. Als je het hebt over persoonlijke groei, dan zou ik absoluut Where There's Smoke aanraden. Dat is een podcast van twee Amerikaanse mannen. En die brengen een hele mooie storytelling gemixt met muziek. En vaak over persoonlijke groei onderwerpen. En eigenlijk elke keer als ik die heb geluisterd, denk ik van wauw, ik ben wel weer geïnspireerd. Maar ook hoe ze het, ja, hoe ze het gewoon mooi gemonteerd krijgen. Zo echt heel... artistieke podcast, maar ook persoonlijke groei. Qua marketing, echt ondernemerspodcast, luister ik wel vaak ook naar Marketing School. Dat is van Neil Patel en Eric Hsu, volgens mij. Ja. En dat is eigenlijk een hele korte podcast over online marketing. Dus wat je kunt inzetten. En ja, die Neil Patel, die zit er al heel lang in. Ik weet niet of je hem kent. Nee. Hij komt uit India. En die doet al heel lang online marketing. En ja, die heeft gewoon goede dingen. Daar luister ik vaak naar. Dus ook even kort, even snel. Want podcast kost toch ook best wel veel tijd vaak om te luisteren. Daarom ben ik ook een beetje met de minimalist een beetje. Op een gegeven moment ook weer heb ik het een beetje gelaten. Omdat het zoveel tijd kost. Dus echt even een korte vind ik wel fijn. En die Where There's Smoke aflevering zijn volgens mij ook een half uurtje. Okay. En, dat gaan wij niet halen, vrees ik. Wij zitten iets eroverheen. Ja. Precies. Maar toch vaak, wat ik wel merk is dat als je vaak, als iemand je inspireert of je bent in een bepaald onderwerp heel erg geïnteresseerd, maakt het ook niet uit. Is een podcast ook juist een hele fijne manier om zoveel mogelijk van iemand te weten te komen of over een onderwerp. Ja. Dus in die zin is het gewoon goed dat het er is, denk ik. Voor jou is het natuurlijk ook weer leuk om te kijken hoe je er kortere versies van kan maken. Precies. Dat is alleen maar leuk. Ja, ja. Ik ben ook wel bezig met paid advertising. Dus af en toe dingen adverteren op Facebook, op Instagram. En dan vind ik een hele goede podcast daarover is Perpetual Traffic. Dat betekent eigenlijk terugkerende verkeer. Ja. Vind ik heel interessant. Zij geven ook allemaal tips hoe je met Instagram en zo kan adverteren. Probeer ik ook altijd wel op de hoogte te blijven om te kijken van hoe kun je iets wat goed een blogpost wat goed loopt, hoe kun je die ook bijvoorbeeld in samenwerking met het bedrijf, hoe kun je die meer boosten. Ja. Dus die luister ik eigenlijk. Dat zijn de podcasts die in mijn podcast feed staan. Ja. Ik denk dat we zo wel aardig wat hebben. Ja, precies. Ja, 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 ja. Ja. Hey, en wat ik ook altijd vraag, waar kunnen we jou, en dan voor jou dan ook GrowthThinkers, waar kunnen we je online vinden? Ja, growththinkers.nl. En verder op alle kanalen GrowthThinkers. Ja, okay. GR, of GrowthThinkers, groeidenkers in het Engels. Ja. En in de lijn van verwachting dat volgend jaar je boek uitkomt, waar kunnen ze als eerste daarover gaan lezen? Is het ook op growththinkers.nl? Ja, er komt sowieso natuurlijk daar iets over op growththinkers.nl. Ik denk wel dat het boek een eigen URL krijgt. Dus de titel wordt uiteindelijk de website waarop je... En ik wil ook absoluut gaan delen mijn proces. Dus er komt hoogstwaarschijnlijk ook een Facebookgroep waarin ik mensen op de hoogte hou van hoe het met het boek gaat. En er komt dan een speciale pagina over het boek. Dus, maar dat is allemaal via GrowthThinkers dan te volgen. Dus hoe het, als zij die website in de gaten houden, dan, absoluut. Dan komt dat helemaal goed. Ja. Hey, en de laatste vraag, en dat is voor mij dan interessant, van wie zou ik volgens jou nog moeten interviewen? En dit mag iemand zijn uit Nederland, dit mag iemand die je kent of iemand die
al lang dood is, maar waarvan we zeggen, nou, dat, die had ik heel graag willen interviewen. Heb je daar nog... Dood of levend? Ja, mag je zelf weten, want het maakt niet uit. Natuurlijk Napoleon Hill, hè, waarom hij... Ik mag hem op mijn blote knieën bedanken voor wat hij geschreven heeft. Inspireert mij ook weer om zoiets te schrijven. Dus iets te schrijven wat mensen lezen als ik er niet meer ben. En dan nog, ja, bij wijze van spreken, dat het nog levensveranderend kan zijn. Die zou ik absoluut dan willen interviewen. Maar nu zou ik absoluut Nina Pierson zeggen. Daar hadden we het al eerder even over. Omdat zij natuurlijk ook een ondernemer is, creatief. En ook absoluut iets wil bijdragen aan de wereld wat betreft duurzaamheid. Dus ik denk dat zij jou veel, of in ieder geval nog veel kan vertellen over ook het hele ondernemen. Want ze heeft natuurlijk ook een eigen sla-bar of een restaurant / bar. En ja, ook persoonlijke groei vindt zij belangrijk. Dus ik denk dat zij heel goed in jouw podcast past. Gaaf. Nou, ja. wellicht wil ze ook nog een keer komen. Gewoon proberen. Ja. Misschien denkt ze wel hell yeah. Ja, precies. Nou, voor nu wil ik je dan heel erg bedanken. Ja, man. Ik vond het heel gaaf. Ik heb ook weer allemaal nieuwe dingen. En ik ben gemotiveerd om er nog dieper mee aan de slag te gaan. Met dit? Met persoonlijke groei, met minimalisme. Oké, mooi. Zeker. Top. Leuk. Dus dankjewel daarvoor. Ja. En wellicht gaan we nog wel een keer zitten. Dankjewel. Absoluut. Graag gedaan.